De meeste klachten komen nota uit Ljouwert. Daar waard 73 keer klagen. Uit de gemeente Heerenveen kwamen al 66 klachten. De officiële verkeer van vuurwerk is goed uiteenzet. In deze zaak op een gediek zelfs al vannacht om 12 uur. Ik dit hier jouwen wij weer machtig geld uit om potten, pielken en rotjes. Het is even hectisch, maar het is ook heel leuk om te doen. Het is even 3 dagen feest voor ons en ik voor de klant. Nu we de crisis binnen en de economie onlukt, willen Friesen weer meer uitgaan om vuurwerk. Al moet het net te mal gaan, vernemen ze op een gediek. Ik denk dat het gemiddeld 25 euro is hier in het noorden. Ik denk in het westen is het volle hoger dan het dubbele, want daar gaat de beurs zeg maar gewoon op een kop. Hoe komt dat? Wij Friesen zijn wat nuchterder. En de Westerling is soms wat makkelijker of een beetje crazy van huppatee, het is maar 1 keer in het hier en we doen even gek. 80 euro of zo. Hoeveel maat kost je? 30 euro ongeveer. Hij heeft 5 euro gedaan en wat heb jij gedaan? 5 euro. Ook 5 euro. 5 euro, oké. Ja, en Paken heeft de rest gedaan, geloof ik. Bij de trends dit hier zit een Fries tintje. Ja, ik heb heel uw eigen toppers even bij me staan. Dat zijn onze cakes die we dan zelf laten maken in China. De keertsen, vlierlab met scootsen. En ja, die gebruiken we ook wel bij onze shows. En dat zijn hele mooie cakes en daar kan je een daarvan een stukje vuurwerk mee maken. Nou is de hand vol ook wel. Ja joh. Ja, wat heeft al hier? Pilken. Pilken. En een oorspul. Ja, en mocht het wat kosten dit hier? Ja, valt mij dan. Wat wees kwijt. 80 euro. En hast je al wat besteld? Nee, niet. Nee, dat mag nog uitziekje. Ja, En wat wordt het? rotje sowieso, rotje. Allemaal vuurwerk. Ja, ik zie wat ja. Hast je hier nou lang voor sparren? Nee hoor. Nee. Moeder koopt het allemaal voor me. Hoe krijg je het van die mem? Dan leven mem als to. Ja hè? Ja. Ik had iets in de 30 euro om het te kopen. Vind je het mooi vuurwerk? Ja. Het is jammer dat het maar 1 keer per jaar mag. Oké, dat vind je jammer. Ja, het is zo. Wanneer begin je nou met afsteken? Ik ben eigenlijk wel een beetje begonnen. Maar op 31 december wel het meest. Nou, ik heb net echt een budget in de hollen. Nee. Dat ik gewoon bij jou komen. Dat was die letterlijk graag weer waarom. Dat zit erbij, veilig vuurwerk. Veel belangrijk dat jouw dochter een vuurwerkbril op had. Ja, vind ik wel heel belangrijk. Absoluut. Ja. En, zijn er nog meer regels wat je in mond voldaan hadden? Nou ja, gewoon een beetje buis in de buurt blowen. Ja. Hoe knalend het hier uit? Zeker weten. Absoluut. Maar er zit wat leuks van.